Fijne middag iedereen en welkom op ons wekelijks webinar met uiteraard Tom Lassing en met Freestocks met mezelf, Evelien Lauwers. Deze week is het donderdag, dus niet op vrijdag, omdat de bureaus gesloten zijn, ook de markten zijn gesloten. Dus het was beter om die te verplaatsen naar vandaag. Vandaag gaat Tom het aandeel Chevron bespreken. Dus een zeer interessant aandeel die ook heel interessante sprongen heeft gemaakt in de afgelopen weken. Maar dus dit webinar wordt ondersteund of wordt gegeven door de online broker WH Selfinvest en het product Freestocks. En ik denk dat de meesten onder jullie wel Freestocks reeds kennen, maar het goede aan Freestocks is dat u Amerikaanse aandelen en opties commissievrij kan verhandelen. Dus u betaalt niets bij ons, geen commissie, voor dat verhandelen van die aandelen. Dus een zeer laagdrempelig aanbod. Ook qua, naast het aanbod die dan zeer attractief is, hebben wij ook echt gemikt op service. Onze klantendienst is steeds beschikbaar in het Nederlands. Van 8 uur tot 22 uur zijn wij hier bij de broker WH Selfinvest van 8 uur tot 22 uur aanwezig. Dus wanneer u een probleem heeft met een order, met een technische vraag over het platform, kan u ons steeds telefonisch contacteren of via mail of via chat. Dus qua service bieden wij ook echt een zeer goede begeleiding aan. Wat betreft het platform is het een webplatform. Dus een zeer makkelijk uitgebreid platform waar u zeer makkelijk uw technische analyse kan uitvoeren. Ook Tom laat straks het platform eens zien. U zal zien dat het echt een zeer gebruiksvriendelijk platform is. En wat wij ook aanbieden qua service voor de mensen die ons nog niet kennen, is uiteraard een gratis demo-rekening. Dit kan u downloaden via onze website. Dus onze website is freestocks.com, kan in het Nederlands gezet worden. En hier bovenaan gratis demo-rekening. Dan onderaan vult u uw gegevens in en kan u voor 1 week gratis het demo-account uittesten. Dus dat bieden wij 2 keer aan. Dus u heeft 2 weken om dit platform, om het aanbod te testen. Dus ruimschoots de tijd om mooi te ondervinden of Freestocks iets voor u is. En zoals gezegd, qua klantendienst, qua dienst voor zelfs interessenten zijn wij steeds beschikbaar. Dan geef ik nu het woord aan Tom, die zijn aandelen gaat bespreken. Welkom iedereen, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Ik ga het vandaag hebben over Chevron. En als we hier op het scherm kijken, dan zie je de afgelopen 3 jaar heeft het 11,35% verlies gehad gemiddeld. Over 1 jaar gezien bijna 10% verlies. En dit jaar al 5,5% verlies. Topaandeel, dat begrijp je natuurlijk. Waarom ga ik dit aandeel, wat zo belachelijk slecht heeft geproduceerd en gepresteerd, waarom ga ik juist dat bespreken? Nou, juist omdat het zo slecht is gegaan. En nog meer dan dat. Er is een hele belangrijke belegger die hierin zit. En dat is Warren Buffett. En Warren Buffett is iemand die op de gekste momenten steeds weer gelijk krijgt. En hij heeft een paar weken geleden is hij echt cash gegaan. Heeft gezegd ik ga heel veel van mijn aandelen verkopen. En bijna direct daarna crashte de beurs. Die ging 10-15% naar beneden en in totaal. En dan had iedereen weer van daar heb je Warren Buffett weer. Hij heeft het weer gezien. Nou, Warren Buffett is Chevron aan het kopen. Nou, als je kijkt naar de laatste jaren, dan denk je van dan heeft hij geen gelijk gehad. En dat is inderdaad zo, hij heeft daar geen gelijk in gehad. Maar de man krijgt keer op keer uiteindelijk wel gelijk. En dan is dit misschien wel een aandeel om eens te overwegen. Ik ga niet zeggen dat je het moet kopen, maar misschien is het iets om te overwegen. En ik ga je vandaag een aantal dingetjes laten zien, maar ik vertel ook over. En dan kan je zelf besluiten, is dit nu misschien wel een tegendraads aandeel wat je wel moet hebben. Een van die dingen die belangrijk is, we zijn voorlopig nog niet van olie en gas af. En dat is ook wat ik wel eens bespreek met Ronald de Soete, die natuurlijk met zijn energieaandelen heel actief is. We hebben keihard olie en gas nodig. Want
duurzame energie is nog niet jaar rond beschikbaar en in voldoende mate. Dus olie en gas hebben we. We hebben nog steeds heel veel auto's die op olie en gas rijden. Benzine en gas in dit geval. Ook een aantal andere producten, ook verwarmen, moeten we nog steeds met benzine, gas, olie, whatever. Dus in die zin is er nog steeds een vraag naar. En dat blijft ook voorlopig nog wel eventjes zo. Dus olie en gas is nog niet over. Nou, dan is nu wel het punt, de olieprijs is nu omlaag. Dat is nu even gebeurd. Dat is dan zo'n punt van ja, die daling van de koers van Chevron is misschien onterecht. Nou, dat is mooi, want die daling hebben we gehad. En dat ga ik zo meteen ook laten zien. Dus daar is die lagere olieprijs al in verdisconteerd. Dus in die zin zou je ook op tijd kunnen zijn. Nou, dan is het zo, hier zie je ook vanuit de Motley Fool 2 aandelen te kopen. Ja, dat is onder andere dan Chevron. En ja, daarvan zeggen ze, ja, daar is hij nog steeds mee bezig. Nou, er zijn wel meer gegevens die van belang zijn. Maar ja, ik wil eens eventjes gaan kijken nu naar de statistiek. Wat zijn nou die gegevens? Nou, als we kijken naar de market cap, koers is gedaald. En eind december 2024 was het nog 290 miljard waard, nu nog maar 236 miljard. Dat is die koersdaling. Koers-winstverhouding van onder de 14 en voor volgend jaar net iets boven de 14. Is niet spotgoedkoop, maar het is ook niet heel erg duur. Dan zie je de PEG-ratio, die is extreem hoog. Dus dat is dan wel een punt. Dus nou, oké, als je op de PEG-ratio werkt, dan moet je hem vooral niet kopen. Maar je ziet dan wel de profit margin 9%, operating margin 11%. Dat zijn geen slechte cijfers. Het zijn niet de beste cijfers, maar het zijn geen slechte cijfers. Als we dan gaan kijken, de earnings growth, die is er wel. Ze hebben aan cash 6,7 miljard. Ze hebben aan schulden bijna 30 miljard. En ze hebben aan vrije kasstroom na belasting 16,3 miljard. Dus dan is die 30 miljard is helemaal niet zo erg. Want in 2 jaar tijd is dat al met de kasstroom terug. Ze keren ook een 5% dividend uit. Dat zijn allemaal positieve dingen. Er zijn ook negatieve dingen. Ze hebben een short positie van 3,6%. Terecht als je kijkt naar de koers. Dat gaan we zo meteen laten zien. Die shorters die hebben echt gelijk gehad. Alleen de vraag is, blijven ze gelijk houden? Dat is natuurlijk het volgende punt. Nou, dan gaan we naar de omzet. Ja, die is omlaag. En hoe komt dat? Nou, dat komt onder andere omdat natuurlijk de olieprijs omlaag is. En dan gaat daarmee het volume in geld van jouw van je omzet ook omlaag. Dus daar is het niet zo heel gek dat dat gebeurt. Dan kijken we even naar de analisten. En dan zien we 90 dagen geleden dachten ze nog $11 winst, nu nog maar 9,3. En voor volgend jaar 13 is nu nog maar 11. Dus ook daar is het een en ander veranderd. Ja, en dan is het nu tijd om eens naar die grafiek te gaan kijken. En dit is in de Freestocks. En dan kan je heel veel met die grafiek. Het enige nadeel is, je gaat maar 2 jaar terug. Maar je kan wel heel veel in die grafiek. Ik heb 2 lijntjes getrokken. Ik heb de bodems getrokken. Ja, je ziet die is nog steeds dalende. En ik heb de laatste toppen getrokken. En je moet altijd 3. Dan heb je het. En ja, daar zou je dan een minimale heb ik hier. Dus dit bodems gaan omhoog, de toppen gaan omlaag. Dus dat is een beetje raar. Maar we zitten aan die bodem daarvan. Aan de onderkant. En we zien ook als we hier kijken. Dit is de koers. De laatste koers, die is ook hier op de bodem. Dat is nu de huidige koers. Dus we zitten op zo'n punt. We zijn nu die vorige bodem aan het testen. Nou, als die dan omhoog gaat, dan kan het interessant zijn om te zeggen, hey Willem, nou hoe zien we er nou? Dan ga ik even ietsje dichterbij kijken, hè, en dan de laatste tijd. Want we hebben gezien, de analisten minder enthousiast, en de omzet omlaag. Nou, dat zie je hier. We zijn van 170 gezakt naar 135. Dat is dus al in die koers gekomen. Dus vandaar dat ik zeg van ja, natuurlijk, het zijn allemaal negatieve dingen. En door die daling zien we ook dat de afgelopen 3 jaar, de afgelopen 2 jaar en het afgelopen jaar, dat de negatieve resultaten zijn behaald. Ja, dat was hier nog eventjes anders. Warren Buffett is blijven kopen, koopt ze ook nog steeds die aandelen. Ja, die zal hier ook niet blij mee zijn, maar voor hem is het vaker reden om te zeggen, oh, dan koop ik er toch wel bij. Dus als mensen mij koopjes geven, dan wil ik ze wel hebben. Dus ik denk dat dit een interessant aandeel kan zijn. Ik heb de aandelen zelf nog niet. Dus ook ik zit met het feit van, nou, dit kan interessant zijn. Maar ik wil hem eigenlijk door die vorige bodem heen zien gaan. Maar dan wel
opwaarts, dus deze. En dit was echt een heel mooi, dit is zo mooi, een Takuri. En dat is een omkeerpatroon. Dat is met 1 been voelen hoe diep de sloot is. Nou, dat zie je hier. Hier zie je de omgekeerde, ook zo'n hele upper leg, sorry. Zie je ook zo'n beweging. Het is niet altijd zo, want hier zie je hem nog niet. Maar dat zijn wel van die momenten, dat zou die wel eens kunnen gaan keren. En dat zie je dan hier ook en bij deze ook. Nou, hier hebben we ook zo'n hele lange en dat is ook tot nu toe de diepste gebleken. Ja, dan zou je nu weer omhoog moeten. Nou, en dat zit er wel in. Dus dit zou echt zo'n keermoment kunnen zijn. Wanneer zou ik er dan uitgaan? Ja, dat is hier onder die 131,74. Als we daaronder komen, dan gaan we dus nog verder omlaag. En dan zou ik er niet te lang in blijven zitten. Dus als je instapt, dat kan, hè, moet je zelf veel onderzoek doen. Dan zal het onder de 131,74 zou dan wat mij betreft een stop-loss moment zijn. En ik vind als een stop-loss getriggerd wordt, moet je een maand lang niks in het aandeel willen doen. Dus vandaar, maar het geeft wel dat je beperkt risico loopt. Dat je zegt, nou oké, dan niet. Als het niet wil, dan wil het niet. Ja, het is dan niet anders. Dat gebeurt wel eens, helemaal niet erg. Kleine verliezen is geen enkel probleem als je je winsten maar al loopt. Nou, en dat kan je dan doen. Op het moment dat dit doorzet, ja, dan is hier bij die gap is een eerste weerstand. Hier hebben we weer zo'n gap. Ja, goed, het zou hartstikke leuk zijn, maar deze lijn is dan wel de ultieme weerstand. Als hij daar doorheen gaat, dan wordt het een heel ander verhaal. Maar dan ben je een heel eind verder, want dat zou al 35% winst zo'n beetje zijn. 30% winst denk ik ongeveer. Dus dat is wel heel erg ver vooruit denken. Laten we eerst maar eens kijken of dit inderdaad interessant wordt. Maar juist omdat Warren Buffett erin zit, denk ik dat dit een interessant aandeel is. En qua timing denk ik ook dat het potentieel interessant is. Evelien, zijn er vragen? Ik zie inderdaad geen vragen. Ja, het lijkt echt een super interessante analyse, ook een super interessant aandeel met mogelijkheden in de nabije toekomst, denk ik dan. Dus zoals gezegd, ik zie geen vragen. Dus we gaan het hierbij houden. Dan wens ik jullie alvast een zeer fijn paasweekend. Zoals gezegd, wij zijn gesloten van vrijdag tot maandag, dus dinsdag zijn wij er weer. Dus aan iedereen een super fijn paasweekend. Ook aan u, Tom. Super interessante analyse weer. En dan zien we elkaar volgende week vrijdag. Ja, iedereen prettige paasdagen. Hallo.